Hier op de Zuidas helpen we eigenlijk bedrijven met het maken van een wat meer duurzamer mobiliteitsbeleid. Dat doen we samen met onze partners, waarbij wij ons voornamelijk richten op het thema fiets. We bieden daarvoor allerlei verschillende pakketten aan en interventies gericht op fietsstimulering. Waarbij je kan denken aan campagnes of het leveren van fietsen, maar ook aan dit soort workshops of subsidie voor bouwen van fietsfaciliteiten. Voor dit webinar hebben we een paar kleine huisregels bedacht. Het is dus heel belangrijk, het is net al even genoemd, dat iedereen zijn microfoon op mute heeft staan. Want anders dan verschuift het beeld zodra je iemand eventjes zucht of je hoort elkaar dubbel. En dat is niet bevorderend voor de webinar. Het is wel mogelijk om vragen te stellen, daar is genoeg ruimte voor. Ik zou willen voorstellen om dat via de chatfunctie te doen. En Roel die gaat deze webinar faciliteren en die heeft ook nog een extra scherm openstaan waarin hij de chat in de gaten kan houden. En die maakt gewoon ruimte voor het live beantwoorden daarvan. We hebben genoeg tijd in principe, dus stel vooral je vragen als je die hebt. Mocht je nou een vraag hebben die te uitgebreid is om in de chat te zetten, geef dat ook even aan en dan ziet Roel dat en die kan daar gewoon tijd voor maken. Misschien ook belangrijk om erbij te zeggen, we zijn dit webinar ook aan het opnemen. Dus dat mensen die nu niet aanwezig kunnen zijn, dat later nog terug kunnen kijken. Maar dan weten jullie dat. Dat is het van mijn kant. Dus ik zou nu graag het woord willen geven aan Roel. Dankjewel. Nou, mijn naam is Roel Lenoir. Ik werk voor 3PM. Wij adviseren werkgevers op het gebied van mobiliteit. En ik ga jullie in het komende... Nou, ik denk een kwartier ongeveer heb ik een presentatie voorbereid over wat jullie allemaal kunnen doen op financieel gebied om het fietsen naar het werk te stimuleren. Ik ga daarvoor een presentatie met jullie delen, dus mijn scherm delen. Als het goed is, krijgen jullie die zo meteen te zien. Ja. Nou, dit is een programmaatje. Diederik en Max hebben even de introductie gedaan. Ik ga het hebben over fietsen naar het werk. Nou ja, daar komen een aantal dingen aan de orde op financieel gebied. Jullie kunnen vragen tussendoor stellen, is gezegd. Dus ik ga meteen van start. Maar eerst, stel dat je als werkgever extra aandacht wil geven aan fietsen naar het werk. Dat gaat over meer dan het vergoeden en verstrekken van fietsen. Dat, nou ja, ik zeg altijd van doe het in 4 stappen, begin met een goede voorbereiding. Wat houdt dat in? Nou ja, bijvoorbeeld om te kijken van of mensen wel überhaupt naar het werk kunnen fietsen. Wonen ze wel op een fietsbare afstand? Dat kan je met een postcode scan doen en dan kan je een beeld krijgen van nou, wie woont erop? 7,5 kilometer is vaak genoemd als een afstand waar mensen met een gewone fiets naar het werk reizen. 15 kilometer wordt voor een e-bike vaak genoemd, wat een fietsbare afstand is. En nu zie je steeds meer ook dat de afstand naar 22 kilometer gaat oprekken met de speed pedelec, of de opkomst daarvan. Dus dat mensen bereid zijn grotere afstanden op hun fiets te rijden, omdat die ook sneller kan natuurlijk. Dat is een stukje voorbereiding. Vergoeden en verstrekken en ter beschikking stellen, daar ga ik het zo meteen vooral over hebben. Maar ook dan ben je er eigenlijk nog niet, want je moet ook zorgen voor voorzieningen natuurlijk. Je moet een fiets kunnen stallen en zeker een duurdere fiets. Die willen mensen ook in een veilige en... veilige en een stalling waar hun fiets niet beschadigd wordt stallen. En als laatste, ja, als je de fietsen echt wil stimuleren, dan zul je er ook over moeten communiceren. Daar zal ik ook kort iets over zeggen, maar we gaan het hier vooral over hebben, vergoeden, verstrekken en ja, daar hoort ook ter beschikking stellen bij. Nou, wat kun je financieel allemaal als het gaat om fietsen naar het werk? Je kan het gebruik van die fiets vergoeden. Je kan de aanschaf van een fiets vergoeden. Je kan een fiets verstrekken. Dat is eigenlijk het vergoeden van de aanschaf tot 100%. Hè. Dan betaal je gewoon een fiets voor een medewerker. Je kan een fiets ter beschikking stellen. Ja, dat is een fiscale term. Ik zal dadelijk uitleggen wat het verschil is tussen verstrekken en ter beschikking stellen. En wat je ook doet, je krijgt eigenlijk altijd te maken met de werkkostenregeling. Nou, ik denk velen van jullie wel iets daarvan weten, maar ik heb het even samengevat in dit schemaatje. Werkkostenregeling. Wil je iets extra's doen voor je medewerker, dus bovenop het salaris, dan krijg je te maken met de werkkostenregeling.
Wat houdt dat in? Dat je maximaal 1,2% van de loonsom mag gebruiken om nou ja, bijvoorbeeld kerstpakketten, bedrijfsfitness, maar ook een fiets of een e-bike te vergoeden. Kom je boven die 1,2%, dan ga je volgens belasting betalen. Dus de meeste bedrijven willen dat niet en proberen binnen die 1,2% te blijven. Dus goed om te weten dat er een aantal extra's niet meetellen binnen die 1,2%. Nou ja, dat zijn dan telefoon en laptop, OV-abonnement. Gewoon kilometervergoeding tot 19 cent. Dus die vallen niet binnen die 1,2%. En ook het rentevoordeel op een lening. Dus stel dat je als werkgever een renteloze lening zou verstrekken aan een medewerker. Bijvoorbeeld voor de aanschaf van een fiets of een e-bike. Dan is dat rentepercentage ook vrij. Ik zie al een vraag inderdaad van Johannes. Die zegt van ik begreep dat percentage 1,7% is geworden. Dat klopt inderdaad, maar dat geldt alleen inderdaad voor de eerste 4 ton van de loonsom. Dus dit is eigenlijk een maatregel die afgelopen jaar is ingevoerd voor kleinere ondernemingen of kleinere bedrijven. Want boven die 4 ton loonsom is het nog steeds 1,2%. Dus dit is de werkkostenrekening. Wat ik al zei, vergoeden van gebruik, wat houdt dat in? 19 cent per kilometer mag je onbelast vergoeden. Ook voor de fietsers, er zijn heel veel werkgevers die dat nog niet doen. Ook voor zakelijk verkeer, dus mensen die hun zakelijke reisjes op de fiets doen, bezoeken aan klanten of weet ik veel wat, kan je ook gewoon 19 cent per kilometer vergoeden. Ook als mensen dichterbij wonen dan 10 kilometer, dat is een oude fiscale regel die bij veel bedrijven nog steeds in de regelingen zit, dat onder 10 kilometer je geen reiskostenvergoeding krijgt. Dat mag wel, dat mag je ook doen. Bijvoorbeeld alleen voor fietsers. Dus je zegt van nou, als mensen met de auto komen, krijg je geen reiskostenvergoeding. Onder de 10 kilometer met fiets wel. Dat is allemaal mogelijk. Ik zie nog een vraag binnenkomen. De presentatie kan ik later delen inderdaad. Dat gaat via Green Business Club of via Bikes. Maar ik zal zorgen dat er een PDF van de presentatie naar jullie toe komt. En het vergoeden van gebruik geldt ook voor de OV-fiets en andere deelfietsen natuurlijk. Hè. Dat kan je allemaal vergoeden om mensen mogelijk te maken om, nou ja, om het gebruik te faciliteren van de fiets. Dat was vergoeden van gebruik. Je kan ook het vergoeden, de aanschaf van de fiets vergoeden. Of een deel van de aanschaf. Die vergoeding is in principe belastbaar loon. Tenzij je zegt, van ja, die pakken we uit de vrije ruimte van de werkkostenregeling. Dus dit is eigenlijk de oude fietsregeling, hè, die je vroeger had. Die redelijk star was. Ja, 1 keer per 3 jaar mocht je dan wat is het, €659 vergoeden aan een fiets. Nu mag je zelf kiezen als werkgever hoeveel ruimte je hebt. Je kan zeggen, nou, we hebben voor 10 fietsen per jaar ruimte om dat te doen. We doen het 1 keer in de 5 jaar, want waarom zou je het 1 keer in de 3 jaar iemand een nieuwe fiets vergoeden, dat is ook niet nodig. Maar in principe is dat belastbaar loon, maar je mag het dus uit de vrije ruimte ook halen. En dan is het onbelast. Heb je weinig zin of budget als werkgever om dat in geld te verstrekken, dan kan je ook nog de medewerker hem zelf laten betalen met zijn bruto salaris, zodat die medewerker wel een bruto netto voordeel heeft. En dat fiscale voordeel komt dan wel uit de vrije ruimte. Dus daar moet je dan wel ruimte voor hebben. Maar dit is wat er nu kan. Stel dat je helemaal geen ruimte meer hebt in die werkkostenregeling. Dan zeg ik altijd van ja, kan je altijd nog een renteloze lening verstrekken. Dan laat je die lening terugbetalen door via de kilometervergoeding of gewoon door inhouding op het salaris. En nou ja, ondersteun je de medewerker toch met het aanschaffen van een fiets, als je dat zou willen. Deze regeling is te koppelen aan kilometervergoeding. Dus je kan een medewerker kilometervergoeding geven en de aanschaf van de fiets vergoeden. Ja, dus dat is het stukje vergoeden van aanschaf of verstrekken. Dan is de derde mogelijkheid, en die is sinds kort eigenlijk een stuk interessanter geworden, dat is een fiets ter beschikking stellen. Dat betekent eigenlijk dat je als werkgever zelf die fiets koopt of leest. Dus hij is eigendom van jou als werkgever of van de leasemaatschappij. En je stelt hem ter beschikking aan die medewerker. Dus de medewerker mag hem gebruiken, maar het is niet bezit van die medewerker. Het is eigenlijk vergelijkbaar met een auto van de zaak of een leaseauto. Waarom is dit interessanter geworden? Tot dit jaar was het altijd heel
ja, schimmig wat nou de bijtelling zou zijn als je dit zou doen. Dus er werden allerlei fiscale trucjes uitgehaald als je het wilde doen. Maar omdat het zo lastig was, werd het eigenlijk niet gedaan door werkgevers. En nu is het een stuk duidelijker geworden. De bijtelling is 7% van de consumentenprijs. En waarom zou je het doen? Nou ja, om kosten te spreiden, om medewerkers te ontzorgen, om dure fietsen interessanter te maken om mee te gaan rijden. En wat je nu ook al ziet is dat bijvoorbeeld zorgorganisaties, waarbij medewerkers veel cliënten moeten bezoeken, wat ze vaak met de fiets deden, tegen een hoge kilometervergoeding, dat ze de stap zetten naar een leasefiets, zodat medewerkers hun cliënten met een fiets kunnen bezoeken. Ik had in eerste instantie de nodige twijfel over de meerwaarde van deze regeling. Omdat ik dacht van ja, die fiets moet toch betaald worden. En het is de werkgever die fiets gaat betalen. Maar daar is, dat hoeft dus niet zo te zijn. Je kan dus via deze regeling de medewerker de fiets laten betalen via zijn eigen bijdrage. Dus dat kan een beperkte eigen bijdrage zijn, maar het kan ook 100% bijdrage zijn. Zodat die medewerker eigenlijk het hele leasebedrag betaalt en daarop een fiscaal voordeel heeft. Ik zal zo een rekenvoorbeeld laten zien daarvan. Maar dat maakt het eigenlijk nog interessanter. Ook om die leasefiets bijvoorbeeld te koppelen met aan een leaseauto. Dus dat je zegt, van, nou, dit is je leasebudget voor een auto, maar je kan het ook iets minder geld aan je auto besteden en de rest aan een fiets, zodat je niet altijd met die auto hoeft te reizen, als je niet naar klanten hoeft bijvoorbeeld. Belangrijk om te weten is dat je deze regeling dus niet kan combineren met een reiskostenvergoeding. Dus ik heb dat tenzij bijgezet. Stel dat je dat je zegt van ja, een medewerker reist 3 keer per week, 3 dagen in de week met het OV en 2 dagen per week met de fiets. Dan kun je voor die 2 dagen in de week een leasefiets ter beschikking stellen en voor die 3 dagen in de week een OV-abonnement. Maar dan zul je dit wel moeten registreren. Dus voor de Belastingdienst moet dan wel duidelijk zijn van er is een reisboekhouding en het is duidelijk dat die medewerker 3 dagen per week met OV reist en 2 dagen per week met de fiets. En dan kan je een OV-abonnement met een leasefiets combineren. Dus dit is het leasevoorbeeld. Ik heb het rekenvoorbeeld hier gezet van lease a bike. Nogmaals, dit is een aanbieder van de leaseoplossing. Dit is via PON, maar er zijn ook leasemaatschappijen die dit kunnen verzorgen voor. Dus er zijn meerdere aanbieders. Maar in feite kan je in het rekenmodel van LeaseABike heel makkelijk zien van stel dat je een fiets van 2500 euro leased. Nou, dat is een behoorlijk mooie e-bike. Als werkgever lever je geen bijdrage, je betaalt dus niet mee. De medewerker betaalt die e-bike met zijn bruto salaris, dan komen zij uit op een maandelijkse kostenpost van €53,28, inclusief verzekering en service. Wat LeaseABike beweert is dat die fiets dus op deze manier goedkoper is dan dat een medewerker deze fiets zelf zou kopen in de winkel. Ik zie een vraag. Dan moet je dus alle reizen bijhouden als werkgever. Nee, maar ja, of als werkgever, dat kan met een app. Dat kan via, stel dat je reist met een mobiliteitskaart, dan kan je die reizen bijhouden. Het heeft dus even betrekking op die combinatie van OV en leasefiets. Dus er zijn mobiliteitskaartenaanbieders die al het reisgedrag registreren van die kaart, maar met een app ook voor het reizen. Ja, dan moet je ook voor de fiets bijhouden hoeveel je rijdt. En dat kan bijvoorbeeld met een app of met je eigen reisadministratie. Ik zie nog een vraag binnenkomen. Leasefiets. Niet in combinatie met kilometervergoeding, dus moet medewerker dan kilometervergoeding inleveren bij keuze leasefiets. Ja, dat klopt. Dus het is een financiële afweging of dat interessant is. Als je op 15 kilometer woont en iedere dag naar het werk fiets, 5 dagen in de week, dan kan een kilometervergoeding nog steeds interessanter zijn dan een leasevergoeding. Dus dat sommetje zou je dan wel moeten maken. Erik heeft ook een vraag. Als ik een kilometervergoeding geef als werkgever voor een werk, mag ik dan wel een fiets ter beschikking stellen voor zakelijke reizen? Ja, dat kan. Maar ook dan moet je dus een goede administratie bijhouden. Ja,
Esther zegt ook dat dat mag. De vraag is of je dan een fiets ter beschikking moet stellen of dat je niet gewoon een poolfiets daarvoor gebruikt. Dat kan natuurlijk ook. Een poolfiets staat gewoon in je stalling. En kan je dus ook gebruiken voor zakelijke reizen. Dus dat is ook een mogelijkheid. Dat is het fiets ter beschikking stellen. Ik heb een linkje daarbij gezet van leasebike.nl. Dan kan je doorscrollen naar het rekenmodel om eens te kijken hoe dat voor jullie werkt. En nogmaals, er zijn meerdere aanbieders die dit aanbieden. Nou, dan hebben we eigenlijk het financiële gedeelte gehad. Dus je hebt het gebruik van de fiets vergoeden, de aanschaf van de fiets vergoeden, fiets ter beschikking stellen. Dat is eigenlijk wat je mogelijkheden zijn op financieel gebied. Het stukje voorbereiding had ik al genoemd. Voorzieningen zijn ook belangrijk, worden steeds belangrijker. Zeker met duurdere fietsen, dus kijk daar kritisch naar. Zorg voor deelfietsen bijvoorbeeld. Ook een mogelijkheid om fietsen te stimuleren. Maar kijk naar je stallingen, kijk naar je rekken. Wat is de kwaliteit daarvan? Heb je kleedruimte? Kapstokken om eventueel een regenjas aan op te hangen? Heb je lokkers? Denk over naadvoorzieningen na voor de fiets. En deelmobiliteit. Hè? Dus stel dat mensen met de fiets naar het werk kunnen, maar overdag nog een auto nodig hebben, dan kan een deelauto ook wel interessant zijn. Zien jullie intussen trouwens mijn volgende slide? Want ik zie, volgens mij heb je nog steeds de rekenmodel slide in beeld en nog niet de voorzieningen slide. We zien de voorzieningen. Oh, je ziet de voorziening, dankjewel. Oké. Dus dat is het voorzieningenverhaal en dan heb je nog een stukje communicatie of verhalen vertellen, noem ik het maar. Laat je medewerkers weten welke regelingen er zijn op het gebied van fietsen. Wat we vaak merken is dat er wel een fietsregeling is, maar dat mensen het gewoon niet weten dat die er is. Laat als directie of als management ook zien dat je het serieus neemt en vertoon een voorbeeldgedrag of ga zelfs met een fietscampagne werken. Dat kan ook een idee zijn om fietsen naar het werk te stimuleren. Nou, bikes kan je daar ook verder mee helpen als je dat zou willen. En dit is eigenlijk het einde van dit gedeelte van de workshop. Dus mochten jullie nu nog vragen hebben, dan kan ik die beantwoorden. En anders kunnen we nog een tussenstapje maken naar een korte online enquête om te kijken wat jullie al doen op dit gebied. Dus als er voor nu geen vragen zijn, dan schakel ik daar even naar over. Ik heb nog wel een vraag. Ik ben hem even aan het intikken. Oké. Ja, dat is sowieso ook dadelijk tijdens de enquête nog mogelijkheden voor. En na de enquête trouwens ook nog. Maar ik zal hem alvast opengooien. We hebben 4 vragen in een Mentimeter gezet. Die kan je via je mobiel kan je die vragen beantwoorden. De code staat bovenaan. Dus als je naar menti.com gaat en de code intikt, dan kan je de vragen beantwoorden. Dan krijg je een beetje een beeld van wie er allemaal wat voor vlees we in de kuip hebben als we het over fietsen naar het werk gaat. Ik zie nu de vraag van Esther. Ik blijf het lastig vinden. Voor wie het aantrekkelijk is naast de lease, want 53 euro maar is fors, ja. Je kan het ook naast elkaar doen. Het is gewoon de normale fietsregeling waarbij je nog de aanschaf van de fiets vergoedt. En de lease-regeling als optie voor mensen die een dure fiets willen kopen. Waarbij lease, stel dat je het echt over een dure e-bike hebt van boven de 2000 euro, dan is het voor mensen financieel aantrekkelijker om dat via een lease-regeling te doen dan via
een kilometervergoeding, afhankelijk van hoeveel kilometers je fietst. Dus ik denk dat het vooral aantrekkelijk is voor mensen die het willen combineren met een leaseauto, of voor mensen die een dure e-bike willen aanschaffen en het onderhoud en de verzekering alles in één keer geregeld willen hebben. Beantwoord ik daarmee jouw vraag, Esther? Ja, Johannes zegt ook inderdaad. Ik vrees dat mijn verbinding even wegviel. Oké. Okay. Oh, sorry. Ja. Dus ik heb helemaal niets van je antwoord gehoord. Excuses. Er was hier even een netwerkstoringje. Oké. Okay. Nou, gelukkig hebben we de opname nog. Ja, precies. Ik wil het nog maar een keer vertellen. Als het kort kan, want anders ja. Is het vervelend voor de rest. Excuses. Ik denk dat het vooral aantrekkelijk is voor mensen die een dure fiets willen aanschaffen. Dus echt fietsen boven de 2000 euro of rond de 2000 of hoger. Die dat bedrag niet in één keer kunnen oplepelen. En die het aantrekkelijk vinden om ontzorgd te worden, verzekering, onderhoud, alles geregeld te hebben. Voor hen zou het interessant kunnen zijn. Voor mensen die een leaseauto hebben en daar een fiets bij willen hebben, voor hen zou het interessant kunnen zijn. En dan heb je het wel. Dus je zou het ook naast je gewone fietsregeling kunnen aanbieden. En dan is het aan de medewerker zelf om te kiezen. Doe ik lease of doe ik gewoon de gewone fietsregeling? Ja? Ja, helder. Dank je. Okay. Het ter beschikking stellen van fiets is ook mogelijk in combinatie met het verstrekken van een OV-abonnement. Dat kan inderdaad, ik zie de vraag van Erik. Maar dan is het dus wel belangrijk te onderscheiden voor welke dagen de OV-kaart wordt gebruikt en voor welke dagen de leasefiets. Dus het moet duidelijk zijn voor de fiscus dat de fiets niet gebruikt wordt op dagen dat iemand met de OV reist. Of dat de fiets gebruikt wordt in het voor- of na-transport. Dan kan je dat combineren. Nou, de antwoorden druppelen binnen op de eerste vraag. Kijk, we hebben 7 aan. Zijn er nog mensen die willen antwoorden? Oh. Ik kijk nog even naar nieuwe vragen. Oh ja. Norbert die vraagt voor degene die 19 cent per kilometer geven, of zij dat ook voor de werknemers doen die binnen een straal van 10 kilometer wonen. Linda zegt ja. Esther zegt ook ja. Eline vraagt nog of voor de fiscus bijhouden van deze informatie via een app voldoende is. Als het volgens mij een app is via een geregistreerd klinkt zwaar, maar bijvoorbeeld een aantal aanbieders van mobiliteitskaarten bieden ook apps aan om het reisgedrag te monitoren. Die voldoen aan de eisen van de fiscus. Oké, okay, we gaan even naar de volgende vraag. Het gaat over voorzieningen. Welke voorzieningen hebben jullie voor fietsers? Ja, bijvoorbeeld shuttle, maar ook van reisbalans. Meer Radius heeft een app. Er zijn meer aanbieders die dat verzorgen. De lege hebben een overdekte afsluitbare stalling. Dan heb je aan de zuidas natuurlijk ook nog het voordeel dat je twee grote mooie
openbare stallingen hebt. Waar mensen hun fiets kunnen stallen als er geen ruimte is bij kantoor. Leuk om te zien. Nou, vraag 3. Doe je nog iets extra's voor fietsende collega's? Bijvoorbeeld een fietscampagne of extra beloning. Je hebt bijvoorbeeld een trappers is een manier om waarmee mensen kunnen sparen. Extra punten kunnen sparen als ze fietsen naar het werk. Ik weet bij volgens mij Nike in Hilversum krijg je een gratis lunch als je met de fiets komt. Onze vestiging in Rotterdam is er te weinig ruimte en geen mogelijkheid voor faciliteiten als kleedruimte, laadpunten en hokken. Hoe kun je dan? Ja, dat is een lastig verhaal. Nou ja, wat je kan doen is parkeerruimte voor auto's opheffen. Maar dat is een lastige. Ik weet niet waar mensen met een auto parkeren als ze met de auto komen. Nou, het wordt gehuurd. Ja. Ja, je zou toch in gesprek kunnen gaan met de verhuurder. Dat je bij wijze van spreken op de parkeerplek een ruimte maakt voor fietsenstalling. Op één plek kan je toch 10 fietsen kwijt. Één autoplek. Is dat te weinig parkeerruimte? Ja, ja dan wordt het lastig, hè? Kun je voor andere deelnemers nog ideeën hebben wat op de vraag van Esther? Nog meer fietsen stimuleren. Zodat dat, nou ja, je kan ook zeggen, mensen die blijkbaar krijgen mensen nu een parkeervergoeding of een parkeervergunning. Of is er een toewijzing van wie dat mag parkeren? Dat je een bonus geeft aan mensen die hun parkeervergunningen of parkeerruimte opgeven. En dat je daar fietsen voor kunt gaan laten stallen. Extra's gebeurt nog niet zoveel. Campagne, dat zijn wel twee werkgevers die dat doen. Wat voor fietscampagne gebruiken jullie, als ik vragen mag? Kun je dat misschien in de chat zetten? Kun je die vraag beantwoorden over verkapt loon, gratis lunch? Ja, die kan ik niet aan beantwoorden. Ik denk dat je inderdaad gelijk hebt dat het onder WKR valt dan als je dat doet. Maar dat weet ik niet zeker. Dat zou ik nog een keer op moeten zoeken. Zoek ik uit, kom ik nog op terug. Als ik de sheets rondstuur. Ja, Esther zegt lunch valt al onder. Ja. Ik was dan benieuwd naar de twee deelnemers die hebben geantwoord dat ze een fietscampagne gebruiken. Welke campagne dat is? Gaan we dus dan naar de volgende vraag. Dat is de laatste vraag van deze enquête. Dat heeft alles te maken met de huidige crisis waar we in zitten. Of jullie al iets veranderd hebben in jullie fietsbeleid. Wellicht dat er minder mensen met het OV willen reizen als er al mensen naar kantoor komen op dit moment. Dus ik ben benieuwd. Het is een open vraag, dus je mag open antwoorden geven. Nope.
Oké. Dat is ook een interessante antwoord van Erik op de ruimtevraag als het gaat om parkeren. Je kan ook met elektrische vouwfietsen werken. Dat scheelt in ruimte. Leuk, dankjewel voor het antwoord, Erik. Oké, Esther zegt dan stop op fietsaanvraag in verband met geen woonwerk. Ja, je houdt het gewoon tijdelijk stil nu, omdat er niet gereisd wordt. Ja. Precies. Ja. Tijdelijk e-bikes inzetten. Ja. Dat gaat misschien voor een zorginstelling. E-bike to go was daar natuurlijk mee bezig met een actie. Oké, dank jullie wel. Ik ga weer terug naar ons scherm. Diederik, ik geef het woord weer aan jou. Jij bedankt ook voor de presentatie en de verhelderende woorden. We zullen het inderdaad even nasturen. Dus je kan een mailtje of van Bikes of van Green Business Club verwachten, waarin we ook eventjes de contacten delen. Hè. Ook van Roel is denk ik handig om, als je elkaar wil opzoeken, dan kan dat in ieder geval. Dus dank daarvoor. Max, dank voor het initiëren hiervan. En dan denk ik dat we aan het eind zijn gekomen. Max, heb jij nog toevoegingen misschien? Nee, nou, ik wil allereerst ook Roel bedanken, maar ook inderdaad nog even aangeven dat we absoluut graag in gesprek blijven met iedereen die hier aanwezig was. En wat wij als Bikes heel interessant vinden is inderdaad die combinatie tussen aan de ene kant het fiscale verhaal, maar aan de andere kant ook de communicatie, de campagnes, de workshops, de evenementen. Ik kan me voorstellen dat anderen het ook interessant vinden, dus daar houden we graag contact over uiteraard. Ook in het kader van de afgelopen ontwikkelingen rondom het coronacrisis vinden wij ook heel volgen wij met bovenmatige interesse. Vanavond gaan we natuurlijk horen van de premier wat gaat gebeuren de komende tijd. Wat misschien nog wel leuk daarbij te vertellen is dat we als van A tot Zuidas nog een reeks webinars gaan organiseren halverwege mei. Dat zijn op 12 en 13 mei uit mijn hoofd. Uitnodigingen die komen nog. En die gaan echt helemaal in op die gevolgen van de crisis waar we middenin zitten voor mobiliteit in het gebied en voor de mobiliteitsbeleid van verschillende organisaties. En we horen daarbij ook graag input van jullie als organisaties. Er komt als het goed is nog een survey die gaat rondgestuurd worden. Maar weet dus ook dat er nog op dat vlak nog webinars aankomen. Ja, dat was het wat mij betreft. Dus iedereen heel erg bedankt voor haar aanwezigheid. Fijn dat we met een redelijk grote groep waren. Jullie bedankt. Ja, jullie ook bedankt voor alle moeite en dit webinar. Geen probleem. Graag gedaan. Oké, wellicht tot ziens. Blijf gezond. Ja. Ja, zeker. Blijf gezond. En blijf fietsen. Blijf fietsen. Blijf fietsen. Ja. Oké. Okay. Bedankt. Dank. Hoi. Ja.